Dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van De Grote Gadget Show. Sorry, ik denk ik doe nog een keertje samen. Ja, jezus. En deze editie hebben we... Dit is de Parrot Bebop Drone. En het is heel vet, want hij heeft een camera en hij kost maar €550 inclusief deze bediening. Met dat ding erbij. Ja. En dit is natuurlijk een hele suffe locatie om zo'n ding te bespreken. Dat klopt. We filmen onszelf naar buiten. Ja, dat gaan we doen. Dan gaan we 3, 2, 1. En hij, volgens mijn collega heeft hij een bereik van 2 kilometer. Wil je die net uitproberen, die 2 kilometer? Dat lijkt me niet zo verstandig. Waarschuwing, lage batterijspanning. Oké, je moet Oké. wel een beetje opletten. Anders dondert hij naar beneden. Ja, ja. Oh, hij gaat best wel hoog ook. Ja. Moet je kijken, man. Nou zien we dus. Oh, dan kijkt hij naar beneden. Ja, dat Oh, kan je ook vet. nog zelf instellen. Vet. Maar doe nu eens die landstand. Ik ben heel benieuwd hoe hard die landt. Je moet wel altijd rekening houden met de batterij en die zit nu op 6%. Oké. En we zijn echt nog geen 3 minuten bezig. Nee, ja. We gaan naar links. We gaan naar rechts. Jezus. Nou, dan probeer jij maar. Oh ja. Succes. Terwijl Ja. Jelle nu dit apparaat voor het eerst gaat proberen, ga ik jullie nog even vertellen. Oh, Dat je oh, hem oh. ook, hou jij eens even je mond. Dat Sorry. je hem ook kunt gebruiken met deze gadget op. Dit is een VR-bril, daar schuif je dan de telefoon in. En dan zie je zeg maar het beeld wat de Parrot heeft. Zie jij dan door je bril heen. Ja, ik krijg helemaal afgeleid door de drone, niet erg. Dan vlieg je zeg maar over je shots heen. Daar word je alleen wel een beetje misselijk van, maar het is wel cool dat het kan. Ho, ho. Gozer! Gozer! Motorfout. Hij tieft wel hard neer. Hij piept, ik denk dat de batterij bijna leeg is. Oh, maar hij doet wel nog iets. Oh ja. Oh ja. Ah, oh. Hoe vind je het? Zo. Oeh. Maar het is heel gek, want je wil zeg maar zo dat hij dan meekijkt, maar dat doet hij natuurlijk niet. Nou, wij zijn net even leuk buiten geweest. Tijd voor wat meer duiding. Oh. Ja, daar gaan we hoor. Het is eigenlijk gewoon een soort van DJI Phantom, maar dan heel goedkoop. Maar ja, als ik een drone zou kopen, zou ik toch een stapje hoger gaan, want dan kan je echt toffe shots maken. Hier kan het ook wel mee, maar het is niet... Dan koop je zo'n ding waar je je DSLR aan kan hangen natuurlijk. Ja, Zo'n echte. een echte. Een echte. Kijk, probeer jij maar even. Voorzichtig hè? Hartstikke leuk. Helemaal hyped, die bebop. Nou, we laten Jelle nog even lekker spelen en dan zeg ik tot volgende week. Daar. Oh, weg. Dat was niet helemaal de bedoeling. Nee, Ik moet even naar voren. ja. Godverdomme gek. Ik weet niet meer hoe die bediening... Pas nou op de lamp! Hoe bedienen? Maar dit is wel vet. Ja, dat vind ik wel leuk. Hoe gaat die auto landen? Is dat die? Ja. Dat is gewoon neerstorten. Ja, het is echt heel hard. Ja, echt een neerstortstand. Ja. Mooi. Heb je dat nou gefilmd? Ja. Leuk.